Het is weer de week van het Nationaal Schoolontbijt. Op basisschool Sint Oda in IJsselstein pakken ze dit jaar iets anders aan. Daar sloegen 20 boerenmoeders de handen ineen. Om de actie kracht bij te zetten arriveerden de boerenkinderen op traptrekkers. Wij kregen vorige week te horen welke producten er in het Nationale Schoolontbijt zouden zitten. Wat overigens heel erg leuk is dat de school daar aan meedoet, want er zijn een heleboel scholen die eraan meedoen. En dat waren een heleboel lekkere, gezonde producten, maar toen zagen we er zit geen vlees bij en er zitten geen eitjes bij. En die missen wij als moeders, maar ook als boerenmoeders, zeker in een boerendorp als IJsselstein, missen wij deze producten erbij. Dus toen hebben wij met een aantal moeders een boerenmoeders-appgroepje opgestart. En daarin hebben wij gedacht van hoe kunnen wij het aanpakken om toch te zorgen dat de kinderen vlees en eitjes erbij krijgen. De vleeswaren en de eieren komen uit IJsselstein, begreep ik. De vleeswaren en de eieren komen allemaal uit IJsselstein. Ja, een meisje, toevallig hier in deze klas, die hebben zelf een slagerij ook aan huis. En daar hebben ze alles vers bereid en vers gesneden. En wij zijn verder heel trots op de producten die wij allemaal maken. Daarom vonden wij het teleurstellend dat het er niet bij zat. En daarom wilden wij het graag erbij hebben. Ja, want waarom is het zo belangrijk dat juist vleeswaren en boerenproducten terugkomen in het schoolontbijt? Nou, ik denk zoals iedereen tegenwoordig wel weet, hebben we, de boer staat flink onder druk. Alle acties die tegenwoordig gevoerd worden, niemand weet of die kan blijven, of die mag blijven. Moet je krimpen, moet je... Nou ja, het hele stikstofbeleid en verder dat de boeren toch al negatief erop stonden door de veganisten die van alles mogen. En daarom is het wel leuk om te zorgen om toch steeds positieve bijdragers te blijven leveren vanuit het boerenleven. En om ook aan de burgers te laten zien wat voor lekkere dingen wij leveren. En dat we wel goed met de beesten omgaan en enthousiast met ons product bezig zijn. En het blijft gewoon een gezond product. En in Nederland lopen we voorop wat dat betreft. Dus dan denk ik het is heel belangrijk om Nederlands vlees en groenten te blijven eten. Het boerenprotest is nodig volgens boerenmoeder Joyce. Al zijn de gevolgen van de stikstofregeling voor de meeste boerenbedrijven nog niet duidelijk. Niemand weet op dit moment nog waar die aan toe is. Daarom zijn de acties. En kijk, de ene zal harder straks getroffen worden dan de ander. Maar gelukkig staan bij de boeren tegenwoordig de neuzen allemaal één kant op. En komen we allemaal voor elkaar op. Dus in zoverre zitten we er allemaal nu even ver in. En hopen we dat het straks voor iedereen een goede afloop zal hebben. Ja, zeker voor een dorp als IJsselstein, want we hebben net even snel gerekend. Bijna 1/3 van de basisschoolkinderen komt van een boerengezin af. Dat is ook wel een bijzondere gemeenschap, denk ik. Ja, het is eigenlijk echt een boerenschool. Er is een tijdje geleden hier op school ook een rapport uitgekomen waarop ze ook echt zeggen van het is een boerengemeenschap, een boerenschool. Er zitten een hoop boerenkinderen. Je zag het net, er komen een hoop kinderen in overalletjes met traptrekkers naar school. En de kinderen zijn daar ook trots op. Heel veel vriendjes en vriendinnetjes vinden het ook echt leuk om op de boerderij te komen spelen. Uitstapjes naar de boerderij kunnen ook makkelijk gemaakt worden. Dus gelukkig weten hier een heleboel kinderen wel hoe het eraan toe gaat. En dat er ook echt wel goed met de beestjes om wordt gegaan. Trots op de boer? Zeker weten, dat zijn we zeker weten. Trots op de boer. No farmers, no food, hè?